jare hierheen ingebring het nie, kan ons in die naam van God ook nou oorgaan tot die bevestiging van hierdie huwelik. Vir hierdie doel lees ons dan ook die formulier vir die huweliksbevestiging. In die formulierboekie vind jy dit op bladsy 65, as jy dit daar nog wil volg. Dit het God behaag om die huwelik in te stel en dit moet daarom deur almal geëer en gerespekteer word. Nadat God ons Vader die hemel en die aarde, alles wat daarin is geskaap het hy die mens na sy beeld geskaap. En die tweede doel wat God gegee het met die huwelik, is dat die menslike geslag deur die huwelik ook gebou word. Die ouers met hulle kinders, en die Here hulle hier daarmee wil seën in die ware kennis en vrees van God opvoed tot sy eer en tot hulle saligheid. Sal die bruidspaar dan nou gaan staan en wat die Here in sy woord van julle vra ook in die huwelik. Jy moet weet dat God jou as hoof van die vrou gestel het. Jy moet jou vrou lief hê soos jou eie liggaam. Soos Christus sy gemeente lief het en homself vir haar geoffer het. Jy moet haar verstandig lei, haar onderrig, vertroos en beskerm. Jy moet verstandig met haar, eer haar aangesien sy mede-eienaar van die ewige lewe is. En wie jy dit doen, sal jy weder ook nie verhinder word nie. Jy moet ook ywerig in jou beroep arbeid, sodat jy jou huisgesin kan onderhou en ook iets aan die houtenis kan gee. Wie sê, jy moet jou man lief hê en aan onderdanig wees soos die kerk aan Christus onderdanig is. Aanvaar sy leiding en help hom in alle goeie dinge. Jy kan jou gesin en huishouding die regte aandag gee. Verder moet jy ingevoer, eerbaar en heilig in liefde lewe. Jou liefde help mekaar en wees trou aan mekaar. Gerig die roeping wat God aan julle opdra in die kerk en in die wêreld met groot ywer. Glo in God se beloftes. Welgelik salig is elkeen wat die Here vrees, wat in sy weer wandel. Die opbrengs van jou hande sal jy sekerlik hê. Gelukkig is jy en dit gaan jou goed. So het ons toch goed aan die begin van die saamvoegsgesins, nie waar nie. Joden wie sê, nou dat jy dat God die hele ingestel het en wat hy vir julle daarop beveel. Getuig hier voor God en almal wat teenwoordig is, dat julle opregte voorneme is om so in hierdie staat te lewe en begeer julle dat julle lieflik nou besluit en bevestig sal word. Joos? Ja. Christen? Verklaar julle Jood defende dat sover jy daar regtens geen beletsel is teen jou voorgenome huwelik met Wieske hierteenwoordig en dat jy almal hierteenwoordig roep om getuie te wees dat jy vir Wieske tot jou wettige vrou neem. Ja. Verklaar jy Wieske defende dat sover jy daar regtens geen beletsel is teen jou voorgenome huwelik Jood defende hierteenwoordig nie. En dat jy almal hierteenwoordig roep om getuie te wees dat jy jou verloop tot jou wettige man neem. Hier op mekaar die regte hand. Jood, jy het hier voor God en almal teenwoordig verklaar dat jy Wieske as jou wettige vrou neem. Beloof jy dat jy haar nooit sal verlaat nie. Dat jy haar sal lief hê en getrou sal onderhou soos 'n getroue en godvreesende man as sy vrou verskuldig is. Beloof jy verder dat jy heilig met haar sal lewe
en haar in alles getrou sal bly, ooreenkomstig die uitspraak van die heilige evangelie. Joba is die antwoord. Ja. Dit jy het nou hier voor God en almal die woorde verklaar, dat jy Joba as jou heilige man neem. Beloof jy, dat jy hom sal lief hê, om ook gehoorsaam sal wees, hom sal dien en help, en hom nooit sal verlaat nie. Beloof jy verder, dat jy heilig met hom sal lewe, en hom in alles getrou sal bly, soos wat 'n vrome en getrouwe vrou aan haar man verskuldig is, ooreenkomstig die uitspraak van die heilige evangelie. Lees dit wat is hier op jou antwoord. Ek verklaar dan nou, dat Job de Vente die Wiesgewete in die woorde recht is, getroud is. Mag die Vader van alle barmhartigheid, wat u deur sy genade tot hierdie huwelik geroep het, u met opregte liefde en trou verbind, en u sy seën oorgee. Amen. Dat is nou die lewing hierin aan. Omdat daarom self mens goed is nie, versoek ek julle dan nou om neer te kniel oor die Here, sodat ons saam met u kan bid, sodat die Here God in staat mag stel om die beloftes wat u nou gemaak het, die Here teenoor mekaar ook na te kom, en die Here ook beloof om julle sy seën te gee. As hulle dan nou mag kniel, julle in alle godsaligheid en liefde, die saam verbind, lang en heilig mag lewe. Amen. Ons saam sing, Psalm 121 wat as 'n seën liefde wat toesig. Amen.
Baie geluk. Ek wil net graag nou nog die lewenstreffer onmiddellik hierna. Ons gaan nou vir Joop dan nog geleentheid gee om 'n kort toespraak te lewer waar hy woord van dank ook dan op ons spreek vir die gaste. Onmiddellik daarna sal die musiek begin speel en dan sal die bruidspaar eers uitstap na die familie onmiddellik daarna. Hulle sal dan in die ingangsportaal sal hulle gaan staan vir u om hulle dan geluk te wens. Die wat nie onmiddellik wil geluk wens nie, maar weet dat hulle ook geleentheid sal hê om dit later deur die loop van die dag te doen. Die is welkom om weer daar die sy-uitgang uit te gaan en of jy dan weer daar die uitgang uitgaan of by die voordeur, vra ons dat jy dan asseblief 'n tonnel sal vorm van die voordeur af met die paadjie langs in die parkeerarea, sodat as die gelukwensing bo afgehandel is, dat jy ook bewieske dan weer die tonnel kom afstap en dan kry jy geleentheid om hulle bietjie te bestrooi op 'n feestelike manier met dit wat hulle dan voorsien om mee te strooi. So ons gee nou eers geleentheid vir Joop om sy woord van dank te doen. Zander, Bruce, familieleden, heer Vinken, dat op mijn familie wordt. Ons wil u baie dankie sê vir hierdie dag. Ons prys die Here dat hy ons vandag hier bymekaar het. Dit was my wens en dit was Wietse se wens. Ons het elkeen ons eie paaie geloop. Sommige was moeilik en ons het nooit gedink dat die Here met sy goedheid om te mekaar sal bring. Ons is baie dankbaar daarvoor. En ons is ontsettend baie dankbaar dat u ook as broers en susters van die gemeente van Kaapstad, van Johannesburg, van Pretoria en al die familie en al die vriende hier ook aanwesig mag wees om saam met ons hierdie vreugdevolle dag te mag geniet. Spesiale woord en dank aan Wietske se klante, toe sy hulle. Hulle het daar gedra in die afgelope 2 jaar. Moet dit met hom trou, moet dit nie met hom trou nie. Weer dringende gesprekke is en hy sal onthou, so kan ek julle dit vertel. En een ding moet julle weet, wat die klant sê is, dit is nou maar net waar het is. Die klant is alles. So ek het in die toekomst namelijk een competitie van hele aantal klanten. Nogmaals, baie dankie dat u hierdie dag van ons so vreugdevol maak. En ek wil graag ook hê dat u nou saam met ons een kopje koffie en een kopje thee en ietsie daarbij hebt te geniet. En ons hoop om elkaar weer binnenkort te zien. Nogmaals, baie dankie.
deel van hierdie gemeente. En laat my dink aan 'n teks uit die Bybel wat sê as een lid ly, ly almal saam, maar ook as een lid bly is almal saam bly. En dit is wat ons vandag almal ervaar en by die blydskap en bly by die feesvreugde word op gesend en dit wil ek namens die gemeente aan julle oorhandig. Baie dankie. Baie dankie. Kijk weer vir Dani. Jou kop 'n bietjie meer na my kant toe draai. Jou kop toe my nou. Ja, jy wil almal kan na my toe maak. Ja, Ek weet dit is moeilik. Ja, dit is maar moeilik nou. Dit lijkt nou extra te erg. Richard. Je kan eens bij de kelters ook doen. Komt ons weer. Even wachten. Oké. Nou, Nog één keer. verby. Witske, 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 Witske. Witske. Nou poten. Wat is het met Kan nog maar zitten. Daar is zo mooi weer. Kan eens net gesteld krijgen voor die toast van Cornelis? Baie dankie Watse. Baie dankie dat jullie gevraagd van mij hebt, want die vraag komt van Witske, dat ik die envelop mag uitbreng. Ik wil net toch een paar woorden daaraan toevoegen. Ik zal niet zo blij wezen, niet, want Joop heeft nog een lange reden om te gaan. Zo ik zal dit een beetje kort maken. Ik wil beginnen met hier die story, en jullie zal het niet geloven, toen ons 2 jaar geleden in Kaapstad was, begint hier die story voor mij en voor een van mijn broers op die strand van Blauwberg. Toen het ons iets voor elkaar gezegd en ons het niet geweten dat onze gedachten diezelfde was en ons het niet geweten wat om met die gedachten te doen. En nou staan we ons hier. Toen vanaf die tijd
Het daar telefoon gekomen, Holland toe. Daar is iets verkeerd in Kaapstad. En daar is nog iets verkeerd met die telefoonlijn tussen Kaapstad en Johannesburg. Die telefoonlijn het rooi geworden en die gesprekken waren roos. Oké, dan bereid je jou voor in die lange tijd op die dingen wat gaan komen. En dan zo langzamerhand komt daar die bericht. Nee, Wietske en Joop willen gaan trouwen. Zo je maakt plannen, op vakantiedagen vrij enzovoort. En dan is het, nee, ons gaan niet nou trouwen niet. Dit wordt eind 1 januari. Oké, ons maakt weer plannen. Weer dagen vrij. Nee, maar ons gaan niet 1 januari trouwen niet. Dit wordt 1 april. Dan kan je verstaan hoe ons dit nog gaat geloven. Maar goed, dan beplannen ons die reis. En dit is nou van onze kant, hè, van Holland uit. Maar hier is ook groot plannen gemaakt, organisaties gemaakt. En dan komt die huwelijk nader. Maar dan denk jij, wat om te doen? Want je is in Holland en jij kent net jouw zuster. Maar je kent nog niet die man daar aan die andere kant. Want dit is het maar net, dit is een naam. En een herinnering van zo 20, 25 jaar terug. En denk je van, wat is dit? En wie is die man? Je weet iets van hem. Je weet wat die geschiedenis is. En je denkt, nou, daar is het trouwen. En ja, je moet daar iets doen, maar je weet niet wat om te doen. Want je kent niet die man niet en je kan niet weten wat om te zeggen en hoe het om te zeggen. Dan komen ze op die vliegveld. Zegt mijn vrouw, daar staan pa. En langsom staan een meneer. Ja, ik zei, ik kan hem niet zien, maar ik weet niet wie het is. Mama, Ik heb glad niet gedacht. Daar staat een man wat mij zwaar kan weten. Zo, we komen eens bij die man en bij mijn pa, als groet. En dit is nou Joop. Oh zelfs, als hij toch gedacht, wie is die? Ja, wie is die oude kerel daar langzaam? Maar ja, dit is dan een aanduiding van hoe Joop die venster naar ons heeft opgedraaid. Want vanaf dat moment leren we ons hem kennen en weet jij in een week, zijn tijd, wie jouw zware kan worden. Met die geschiedenis heeft ook andere elementen. Op die kaart staan van de Heer heeft ons bij elkaar gebracht. En zoals ik begin heb, en zoals wat ons nou eindigt hier, kan ik zeggen, ik voel ook zo. Ik voel ook zo dat dit erg zo was. En ons heeft ook voor Joop en voor Wietske gekend als een bruidspaar, echtpaar, wat je baie goed leert kennen. En een zwaar waarvan je denkt, dit is nou een oude wat voor mij een zwaar moet zijn. Zo, in die zin, ben je welkom in ons familie als zwaar, want je is die enigste wat ons kan krijgen. Oké. Ik versta die woord kan je op 2 manieren opvangen. Ja. Zo is het niet. Ons weet ook dat ons kan zeggen, jullie hebben een baie gelukkige tijd gehad nu en jullie gaan een baie gelukkige tijd tegemoet. En daarom wil ik ook, of jullie nou ons met elkaar hier die heildrank op jullie trouwen en jullie huwelijk uitbrengen. Gefeliciteerd. Ja, maar moet dat zijn. Lang zal we leven, lang zal we leven, lang zal we leven in de gloria, in de gloria, in de gloria.
Joop se speech is ook so kort, dan kan ons net bly staan. Nee, ik kan ook nog gaan zeggen. Ons kan maar gaan sit. Okay, dan gee ons gou vir Joop om sy laaste speech te gee. Oké, kan ik maar gewoon eens uw woordje zeggen? Ja, dank u. Voor jullie, vrienden, allemaal baie hartelijk welkom. Ik wil net een paar woorden van dank zeggen. En ik denk de eerste wil ik danken aan mijn vrouw. Want zij heeft allemaal gezegd, ja, ze wil met mij trouwen. Dus dat is baie belangrijk. Als zij niet gezegd ja, nee, maar ze is niet helemaal hier. Dat zou ik nog een story geweest. En ik wil graag ook van iedere gelegenheid gebruik maken om pa, ma, eerst baie dankie te zeggen in de eerste plek dat u voor mij hartelijk ontvangen hebt in die tijd wat ik en Wietske nog een beetje gevrij heb. Niet zo baie gevrijd als ik nu. Ik denk dat ook jullie baie dankie zei dat hij ook Wietske in de afgelopen jaren zo bijgestaan heeft. Ik moet het nogmaals al zeggen, ze heeft het baie waardeerd. En ik denk ook vooral pa dat hij met die salon bijgestaan heeft, baie dankie daarvoor. En dan hoop ik ook dat we in de toekomst nog ook welkom en die ons ook nog zo tot bijstand kan wees. Nogmaals baie dankie. Dan wil ik natuurlijk van mijn nieuwe zwaar kiezen, baie dankie dat ik welkom bij die eerstings is. Dat is voor mij ook belangrijk, je weet ik dan, dat ik daarom ook dan niet met zie gezegd eraan gekomen ben. Baie dankie dat jullie mij welkom maken. En dan wil ik natuurlijk voor mijn kinders zeggen, Petra en Ingrid en Richard, ik wil voor jullie baie dankie zeggen dat jullie Wietske aanvaarden zoals wat ze is. Niet als een vervanging voor jullie man, maar als een vriendin. En dit wil ik baie dankie zeggen dat jullie zo positief over is. Dit is mij ontzettend baie dankie daarvoor. Ik wil dan zomaar in diezelfde zin wat ik eigenlijk zei, ik wil ook voor die familie Douma zeggen. De Tinische broers en zusters is, dank je ook dat jullie dit zo aanvaarden. Dat ik nou ook en in een goede geest en dat ons zo ook verder kan gaan. Ik waardeer het baie. Het is ook een prachtige dag op de herinnering. En ik wil het een vreugdevolle dag maken en ik ben baie dankbaar voor allemaal wat jullie vandaag hier was. En ik wil dan ook bijzonder zeggen voor diegenen wat uit Nederland gekomen, al die pad, Cornelis, Benny, Jan Watse wat hier ingesluiperd. Jan Wietse was het. Jan Watse, Wietse, wat zo mooi. En natuurlijk, daar is twee mensen wat ons zo in hun van gekregen. Daar is gezegd, daar is daar een echtpaar uit Nederland wat misschien zou komen, afhangende van welke historie meer. En ik heb dan mijn brein laten gaan, maar en wie schiet ook al brein als het zo'n paar namen opgenomen, als het uitgeraakt een naam was, niet geweest niet. En toen vanmorgen staan, denk ik nou weer. Baie dankie dat jij dat gekomen vandaag. Dat is prachtig en ik waardeer het vreselijk. Dan is er natuurlijk een hele klompje uit Pretoria en uit Johannesburg wat die gekomen al die pad. Al die handpad die Karoo gereden, ook baie dankie voor jullie. Dat jullie dat en samen met ons die vreugdevolle dag mag genieten. Baie dankie daarvoor. Dan wil ik een bijzonder, net twee mensen, een bijzonder dank bij klein oralissie. Waar zijn? André. André. Waar zijn? André, kom hier zo. Kijk, jullie mannen die spelen een groot oor wat het een schrik van nek doen. Ja? Dat is mij baie mooi dat ons kon niet gehad heeft. Het is dan een rechte verdemmige affaire, kun je dan wel zo zeggen. En ik ben baie dankbaar dat je hier vanavond kon geweest. Jammer van al die series wat je gehad hebt. Ja? En hier is jouw geschenkie dat je maar veel een mooie CD gaat uitzoeken. Ja? Dank je André hoor. Ja,
luister, dat was er natuurlijk ook. Hij had altijd een vreselijke taak, want je kreeg met de ceremonie gewoon een stukje aanstellen. En die moet dan al die werk gaan doen en ik en die kan zo ons kan terugzetten en niks doen niet. Zo. En toen valt die lot nou ongelukkig op watsen. En hij stuurt die arme oud mannetje wat doen, maar die met al die patats moet uitkrappen uit alles uit. Watsen en Petri, denk je dat al twee hier waren gewerkt. Baie dankie voor jullie, al die reëlingen wat jullie getreft het vandaag. En ons waarderen het baie en ons wil ook graag namens mezelf en mijn toekomstige opmerking, in heilige geval is. Wat u hoort. Baie dankie hoor. Oké, nou kun je nog maar schreeuwen net niet meer van. Nou, dat lekker drinken jij met samen. Nog één ding. Gaan ons net gauw vir broeder van die lucht, Arie, vra net om vir ons gauw met gebed te open, asseblief. Vang jou 'n bietjie onverwags, maar ja, dis ek. Goed, kom ons vra en sê oor die verrigtinge van die middag. Onze Vader wat in die hemel is, ons dank U dat U ons blydskap gee en kan gee in oormaat. Dat U menslike instellings soos die huwelik skenk in die goedheid. Ons het gehoor vanmiddag, vanmorgen, dat het monument is van die geloof in ons Heer Jesus Christus. Ons dank U dat ons getuies mag wees van hierdie huweliksluiting, dat ons saam mag fees vier. En ons wil U vra om ons 'n goeie middag te gee. Ons dank U vir die kos wat ons ontvang, wil U ons dan weer versterk, wil U ons bly maak saam met Joop en Wietske. Ons vra dit om die Here Jesus wil. Amen. Okay, jou is zo. Dat is zo lekker. Dat is wel lekker. Tot in de grond is dat. Ja, uitzicht, hij zit hoog, hè? Hij zit hoog, hij zit niet op de grondvlak. Vrede, zit op vrede. Ja, daarbij is dat ook een tijdje later de burger. Wat dat betreft zijn we daar, ben ik er eigenlijk ook slechter op aangekomen, maar dat zijn ze laatst. Het gaan nog niet ja, toch wel. Ja, oké, maar dat is anders wel. Ja, Maar zo is hij ook en daarom zeg ik heb 5 jaar klas. Nee, Wel, kan in ieder geval niet hoi. die oude opzoeken. Sta je binnen spiegel? Hij is netjes voor het opzoeken. Is het? Nee, je bent een dienende ziel hoor. Ja, maar even staan niet pijn. Dat is nog naar. Dat is een Steffi. Bolterrier. Ik wou net zeggen, het Lui komt bij naast, Steffi. hij Hij luidt weet ook door, niet wat je weet niet waar het vandaan komt, hij schreeuwt niet. Steffi, die vellen van Janis. Zij proberen het op. Dus dit laatste ja. Nou, Wietse, wat doe je? Mag ik er voorbij? Die kan dan. Medestudent. Jij studeert op je lijst. Studeer op je lijst.
Jij is natuurlijk ook niet lekker. Dat kan niet. Ja, net gezegd. Mijn mensen. Ja, dat kan ik niet. Hoe lang is het niet aan hier? Nou. Hij voelt thuis, hè? Ja, niks. Hoi! Als je oudste is, is hij derde. Ja, kinderen ons amper allemaal in die pot. Ja. Papa ze daar niet goed mee. Papa die ook klaar bij die boeken. Ik toch niet. Ja, maar vat de tijd. Het al een half uur. Wat wij zijn nou weer teleurgesteld. Dus dat is ook goed dan. Ze is zo'n nek op je woorden. Zien jullie nog horen? Ja, dit gaat er in. Ja. Ik weet Verdraaid. Mooi. Hij wil jullie meisjes zien. Of ging ons bestaan als krijgen. Ja, dan krijg je niet zo klein. Hey, niet doen joh. Niet doen joh. Als schooltje in de straks zijn. Maria, Maria. Cor. Dat is recht. Ik kan niet naar maar ik word Edinburgh. Maar wat was het nou weer voor? Maar we zijn niet zoveel in Edinburgh geweest. We zijn daar. Ja, dit is heel. Die zit niet bij zichzelf. Zijn die allemaal die onder stilstaan van mij dan? Oké, genieten. Je doet het ook genieten? Ja, nee. Oké. En dit zit eruit. Bye ma. Dit is genieten. Naar Wouwelen, hè? Heb je skankkoek meegenomen? Even de rug netjes hoor, anders staat zijn onderbroek op de Nee, dat staat er niet op. Daar staat alleen maar zo. Even dat kopje draaien, dat is wel mooi. En dan moet jij laag. Dan moet jij laag. Dan moet je laag. Dit gaan we wel naartoe. Kunnen binnen doen. Kan je erop? Die kant staan ze.